Vice-president Ronnie Brunswijk zegt dat de bundeling van de nazaten van de tot slaafgemaakte niet via de politiek aangepakt moet worden. Hij sprak journalisten eerder voor aanvang van de vergadering van de ministerraad. De functionaris geeft aan dat de bundeling al jaren geleden begonnen is, maar niet zo goed werd aangepakt. Dat ding gaat niet zeer meer. Kijk, misschien wordt het verkeerd aangepakt dat we in de politieke lijn hebben gezocht. Maar nu zijn we bezig met de culturele groepen om ook indirect in te zoeken. Niet dat wanneer iets politiek gestuurd wordt en dat ik niet eens de leider daarover hoef te hebben, maar dat ook we een commissie gaat hebben die het hele project gaat begeleiden. Waardoor we dit allemaal uit de politieke sfeer halen. Het was NPS en ABOP eigenlijk. Dus zo zou je dat moeten zien. Maar dat is verkeerd aangepakt en nu gaan we het pakken. Eigenlijk wordt het gezegd van ons idee dat die, dit heeft niks te maken met politiek, maar dat jij de nazaten van de Afrikaan in de Kondre DC, dat wij de tijd is dat wij nu moeten gaan bundelen. Brunswijk geeft verder aan dat bij de bundeling het niet zo hoeft te zijn dat een politieke leider het voortouw neemt. Hij verduidelijkt dat hij openstaat voor samenwerkingen met alle groepen.